Ik ging eigenlijk voor mezelf de droom een beetje opdoen. Ik ging eigenlijk voor mezelf doen dat ik misschien dan toch correct net goed genoeg wie voor de grote jongens is. Maar niks is minder wier. Jitse van der Wal uit Dokkum is de derde Fries in het PDC-circuit. Begin januari woon hij een tourkaart voor profdarters en nu mag hij het 2 jaar lang opnemen tegen alle grote namen in de dartswereld. Toen ik hem won, toen ga ik best wel even in de goal. Want al die opoffering en trainen en prototypen erin steken natuurlijk voor de reizen. Dat het zich dan toch uiteindelijk wel uitbetalen, terwijl je het eigenlijk voor jezelf op ging doen, van mezelf. Maar dat het dan dus toch wel lukt, dat is, toen kwam er heel wat emotie los. En de komende 2 jaar ga ik er alles aan doen om alles eruit te halen wat mogelijk is. En ik wil nou eigenlijk gewoon na 2 jaar die kaart nog in hand hebben. Daar heb ik ook alles aan doen. Om de tourkaart in handen houden te kennen, maar er wil heel wat gebeuren. Ik ga naar de sportschool daar. Ik wil een beetje fitter worden. Ik meer trainen. Iets minder werkje, zodat ik wat meer kan trainen. En ik wil er alles aan doen. Ik wil wel, mocht ik een wolk weer reizen in 2 jaar, prima. Maar dan wel mij op eigen hoofd. Dat ik kan zeggen van ik haal wel alles doen. Dick Trajelien, zeggen we met Van der Wal in Café Veldzicht in Midselwier, werd de roots van zijn dartscarrière lezen. De uitbater van het café weet wel werd Van der Wal zijn kracht leidt. Nou ja, hij had altijd 100% vrijheid. En dat is wel belangrijk. Die ben hippere darters, maar die heeft wel van alles wel. Maar ja, die gaat zo vier net, die heeft er recht voor. Nou, dat is dan, ja, zijn sterkste punt. En hij blijft rustig. Hij is hemzelf. En hij rent net naar zijn schoon en dat is heel belangrijk. Het nije libben van der Wal begint ook al rille gauw. Van midden februari zo is traaien om 5 dagen van hoes in de weken geen unicum meer. Zie je weer hoe fjouwer hier mij de nummer 1 van de wereld? Nummer 1 van de wereld is misschien wel heel erg gegrepen, maar... Nou, top 10 of top 16? Nou, laten we deze maar eens op top 32 houden. Dan zoek ik al eerst die toerkaart een keer houden naar 2 jaar en dan word ik daarna alweer 4 de Sjen. Katje.